Welcome dames en heren, het is de maand van maart en het is de WEEGSCHAAL Lezing. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve. Niet vergeten om te thumbs up, deel. Dames en heren, de maand van maart heeft de energie van empathy, failure, en balance. Dus het is een situatie dat je had gehoopt voor. Het is een situatie waar sommige van jullie, als je hebt schoonouders, dat is Ramley of boodschatter, als je bent getrouwd met een Ramley of boodschatter, some sort of verdriet wat je hebt hierover, omdat deze mensen kunnen creëren some sort of a chaos dat hebben een invloed en effect op je leven. Ik ken je ouders, maar het komt meer op als je schoonouders. In de eerste week, some sort of a network is over. Je bent op zoek naar een nieuwe start. Een tweeling heeft nou een situatie gebalanceerd, omdat de tweeling nou is van op de hoogte en zie wat was aan de hand. Een tweeling krijgt inzicht en probeer te helpen jullie weegschaal een balance in te brengen in een situatie, Dus een tweeling zit echt jullie weegschaal om balance te brengen, omdat de tweeling is nou van op de hoogte en krijgt inzicht van een situatie. Nou, ik ken een waterman weegschaal of tweeling. Het is in de huis van de 9 huis, dus dit is iemand van buitenaf dat gaat jullie weegschaal even helpen om some soort van situatie in balance te brengen. En voor een boodschattervrouw 50 jaar ouder of in de region van 50 jaar ouder eind van deze persoon. Mensen krijgen inzicht, mensen is nou van op de hoogte en hebben alle data en informatie en recognize. Dat was geen positieve situatie met deze persoon. Het is zo, het says, alles is nou boven water gekomen en mensen hebben een ingrijp van wie deze persoon is en wat deze persoon heeft gedaan. Dus het kan een situatie dat de waterman weegschaal of tweeling is nou achtergekomen dat een boodschapperperson uit de waarheid niet gesproken. Nou, voor sommige van jullie is de boodschapper, voor sommige van jullie is de Ramley of boodschapper. De frequentie van this month is number 88. En die 2 eerste week, dames en heren, is water en de 2 laatste week is vuur. Als je bent op zoek naar een relatie, de beste persoon is de ram. Dus jullie weegschaal en ram zijn een goede connection en match. Voor een relatie. Als we bekijken de tweede week is dat some sort of a new start. Mensen nou hebben inzicht. En het is die energie van de moon in waterman. En wanneer de maan zit in de waterman zijn in de tweede huis van geld, mensen recognize wat een ramman heeft gedaan. En some sort of a oneerlijk situatie is nou boven water gekomen waar die recognize dat een boodschappervrouw en een jonge ram wat ze heeft gedaan en hoe ze heeft gemanipuleerd een situatie door te liggen en bedriegen. Een tweeling draait zijn rug tegen een Ramley of boodschapper. Dus ze zijn schoonmoeders, schoonzoons of een oude persoon. Ik ken een moederlijke figuur. Ik ken sommige van jullie weegschaal draai je rug naar een boodschappervrouw van wekens dat je recognize dat de boodschappervrouw heeft heel veel geld verdiend onder de tafel. Maar het is een situatie waar deze boodschappervrouw heeft samen met de kreefvrouw gemaakt en creëer some sort of a disillusion. En heb je daar ingebroken. En dat is waar jullie weegschaal besluiten om samen te werken met de tweeling om een zaak op te lossen. Mensen nou is nou van op de hoogte en recognize hoeveel een ramman hebben het is niet verdiend. Het is zoiets als deze ramman, omdat je ziet de energie van de 7 van zware, hij liggen en bedrieger
en krijgt geld onderuit de tafel. Hij krijgt geld van mensen. Deze man heeft mensen opgelicht. Heel veel geld, oké? En een tweeling is nou samen met jullie WEEGSCHAAL man een zaak zitten op te zoeken om te zien hoeveel geld precies deze Ramley of boodschappenman heeft opgenomen, oké? Het is een zaak waar het is geen familielid. Voor sommigen van jullie wel. Voor sommigen van jullie zijn getrouwd of is je vader of een ex of zo. En mensen recognizen de leugens en deceptiveness van deze ramman. En hoe deze ramman maskeert een situatie. En heeft een heleboel mensen opgelicht. En een jong kreef zit nou alles te vertellen, omdat deze jong kreef is gepakt en deze jong kreef begint alles te zingen als een vocal, oké? Dus zie je, die energie is dat iemand zit gewoon te zingen als een vocal en voor sommigen van jullie het komt op als een kreef, maar het kan ook dat deze kreef zit te vertellen over het verleden, over wat deze man heeft gedaan. Zodra deze kreef vertelt, kan deze kreef een nieuw start krijgen. Dus ik heb een situatie waar twee mensen hebben ze fout gedaan of twee mensen hebben dingen gedaan en dan samen, die is nou, één is gepakt en die ander zit te zingen. Oké, omdat de ander wil een nieuwe start. Dus die gaat die ander uitverkocht voor een nieuwe start. Dus wees voorzichtig daarop. Oké. Dus het is wel wat. En voor sommigen van jullie, waar is de liefde in deze maand? De liefde is in de huis van de vis en de scorpion. Nou, ik ken een oude kreef wil terugkomen in je leven. Ik ken een vis dat je had een affair met. Ik ken dat je bent getrouwd met een ramman en deze ramman heeft soms soort van affair met een vis. Dat kan uitkomen omdat die energie van de magie in de omgekeer is not positief als dat energie is in de omgekeer. Nee, dat betekent illusie. Oké, dat betekent dat mensen creëren some soort of illusie dat is niet juist. Oké, en we zien al de energie van de waterman in de moon in waterman. Dat betekent dat daar is leugens en deceptiveness surrounding heel veel geld. Oké, heel veel geld. En het is een netwerk dat Iran had gecreëerd en verbruikt en opgelicht heel veel mensen. Oké, heel veel familie, heel veel mensen. En het komt nou uit. Sommige van jullie hebben verdriet dat je bent connected met iemand, deze familie. Je hebt verdriet omdat je komt achter wat is gebeurd. Een ramman is op zoek naar some soort van nieuw start voor zijn kind. En voor sommigen van jullie is het kind, voor sommigen van jullie, het is een young ramley of boodschappen dat is nou in some soort van problemen terechtgekomen. Dus voor sommigen van jullie, als je oom of je tante zijn twee ramley of boodschappen, weet je, en die zijn getrouwd, hun kinderen zijn best wel problemen, oké. Soms soort of een nieuwe start als je was op zoek naar een nieuw huis. Het is een ja, het komt best wel binnen. Een kreef zit om te lullen. Een kreef zit alles te vertellen. Omdat een kreef wil een nieuwe start. En deze kreef is nou van op de hoogte en recognize dat hey, mijn man of mijn partner, deze person is connected to sommige van jullie. Of u zit achter te komen de waarheid van de situatie. En ik zie dat ik kreef gaat alles praten, alles vertellen, oké? Dus some sort of a network komt tot een eind. En de issue en de situatie is dat
Deze mensen have creëer heleboel chaos, oké? Heel veel chaos. Chaotic. So, some sort of a new start. You come after some sort of a disillusion. And the disillusion have mee te maken met de ramli of boodschappenpersoon. Oké? Als we bekijken de eerste house is dat some sort of a network, iets dat was aan de gang, is now over. Over. Oké? En ik zie some sort of a brick komt naar jou te vertellen dat een netwerk en een groep van mensen dat zit je tegen te werken, is nou tot een eind gekomen. In de tweede house is de house van geld. Daar is some sort of a oneerlijkheid, fraude, noem maar op. De moon in een waterman. Dat betekent dat is iets, dat is illusionary. Zie je, als je ziet water, je is doorgezichtig, maar er is heel veel illusie. Oké, achter een situatie. En het komt best wel uit met heel veel geld, illusie. Als je hebt een zaak of een ondernemen online, je gaat best wel wat geld verdienen, omdat mensen gaan op zoek naar je product en dienst. Een nieuwe start komt als sommige van jullie willen een nieuw huis kopen of kan verhuizen of apply voor een nieuw huis. Some sort of a good news komt in. Dan de energie van de fool. De energie van de fool heeft een situatie wat heeft mee te maken met en some sort of a new start dat sommige van jullie can op een nightstand of dat soort of een situatie dat jullie had gehad en je hoopt dat het zal iets worden. Je recognize dat het wordt niks. Oké? Laat me los, is niet voor jou. Als je bent getrouwd met een ramli of boodschap person, of het is je moeder, je schoonmoeder of zo, iemand op de workfloor of zo, iemand dat zit je dwars te doen, deze situatie wordt opgelost in deze tijdlijn. In de huis van de 8 huis, het heeft mee te maken met een romance, vriendschap, contractual overeenkomst. Heel veel van jullie weeskal gaat nou recognize dat de ramman sprak de waarheid niet. Voor sommige van jullie is een ram, voor sommige van jullie is een boodschatter, oké? Dus daar zat een situatie en het heeft mee te maken met heleboel geld. En mensen krijgen nou some sort of inzicht en recognize the foul play. Dan gaan we even kijken die energie van de 8th house. De 8th house is de house van Scorpion. En het is een situatie dat als sommige van jullie zijn in een relatie met een ramli of boodschappenman. Je komt achter dat deze man, there is some sort of affair dat deze man had met een Scorpion vrouw. Of misschien is aan de gang. Nog steeds, oké? Dus again, een situatie dat je vraagt de persoon het niet om te doen en de persoon achter je rug. Dus het is nog steeds aan de gang. Kan een situatie dat sommige van jullie is je kindvader. En je komt achter dat there is een nieuwe persoon, oké? Gaat het lang duren? Nee, omdat het is een illusie, weet je? Ram en watermensen kan geen connectie heeft. Ook als daar is friction van het werkt niet, dames en heren, oké? Dan als we bekijken de house, de 9 house is dat iets wordt in balance gezet door een tweeling. En dit is een tweelingman. En wanneer de energie van tweelings komt op in de upright positie, dat betekent dat deze persoon wil echt iets rechtzetten. Deze persoon gaat echt bekijken alle de stukken van de puzzel en gaat het echt afmaken. Oké? Als we bekijken de house van career, work en career, de eind voor een young ramli of boodschap person, omdat mensen gaan nou inzicht krijgen over deze young ramli of boodschap person. En
kom achter dat deze person was niet was niet goed bezig. En een eind komt daarna. Oké. In de huis van de waterman, de huis van de 11 huis, is dat heel veel communicatie, heel veel. Kijk, de energie van 8 is over karma. Dus ik ken een situatie dat sommige van jullie had karma met een waterpersoon. Sommige van jullie, kijk, die 8 van staven is over snelheid. Maar er is geen snelheid, omdat communicatie met de waterman en een boodschappen gaat best wel heel veel dingen opleveren. Oké, omdat jullie gaat nou een inzicht krijgen over heel veel dingen. Dus daar is zoveel dat is aan de hand. Als we kijken naar de huis van de karma, een kreef gaat echt de excuses aanboden. Soms soort van communicatie met de kreven. Leven op heel veel informatie voor jullie. En dat is zeer, zeer positief. Dus bekijk het allemaal. Bekijk het allemaal en zie hoe dit bij jullie passen in je leven. In jouw huis is dat sommige van jullie gaat echt met een Ramley of boodschapperson. Wat is je vader of maar je komt achter. Je krijgt de waarheid over deze persoon. En een kreef kan je helpen om uit some sort of issue uit te komen. Als we bekijken empathy, is dat sommige van jullie weeskal hebben empathy over iemand, een situatie dat is gebeurd. Een situatie waar heel veel geld was verloren. En hoe deze situatie is terechtgekomen en waarom, het is gewoon de greed van de mensen uit, oké? Dus je krijgt soms soort van nieuw start. Als je bent op zoek naar een nieuwe huis, een nieuwe plekje, je krijgt het wel. Een failure is niet voor jullie weeskal, maar voor een failure voor een nieuw start voor een Leo, failure voor een nieuw start voor een Ramley of boodschappervrouw en haar man. Failure omdat die recognize, sommige van jullie recognize dat je man, dat is een ram, is nog steeds met een affair bezig. Dat moet aan de tijd gelopen of afgelopen, maar hij is nog steeds bezig. Dus daar zie je is dat je praat daarover. Je dacht dat het was verlost en het is nog steeds aan de gang. Dan we zien balance. En de energie van balance is dat een langdurende situatie komt nooit ten einde. En daar brengt balance in je leven. Dames en heren, ik wens je een fijne maand. Niet vergeten, thumbs up, kom terug, luister. En niet vergeten dat de maand is gefocust hier rond een koppel. Of rond je ouders, of rond je tante, je oom. Of rond je schoonouders. Dat is waar de koppel, voor sommige van jullie is een koppel, voor sommige van jullie is familielid. Oké? Namaste.